Er is veel veranderd in maatschappelijke ondersteuning, jeugdhulp en ondersteuning van mensen zonder werk. De gemeente is verantwoordelijk geworden voor deze vormen van zorg en ondersteuning. En daarbij wordt er steeds meer gekeken naar wat u nog zelf kunt doen, samen met uw familie, buren en vrienden. Natuurlijk blijft professionele hulp bestaan voor wie dat nodig heeft. In deze serie Samenleven, Samen Doen laten we zien wat dit betekent voor inwoners van Venray. In Venray zijn enkele wijkteams actief. De wijkteams zijn de ogen en oren in de wijk. Ze pikken signalen op, zodat problemen kunnen worden voorkomen of anders in elk geval niet verergeren. Het wijkteam verbindt en zoekt naar snelle, preventieve oplossingen. Wat kan het wijkteam voor u betekenen? Manon Clark, consulent bij Mee en lid van de wijkteams Landweer, Centrum en Centrum West, vertelt hierover. En Jan Martens vertelt over zijn persoonlijke ervaringen met het wijkteam. Nou, het wijkteam is eigenlijk een initiatief vanuit de gemeente samen met een aantal samenwerkingspartners. En het wijkteam is eigenlijk al een hele tijd geleden opgericht als een proef, zeg maar. Destijds om vooral te zorgen voor een samenwerking met de burger. En dan met name in eerste instantie ging het om leefbaarheid en veiligheid. In een veel later stadium is daar zorg en welzijn bij gekomen. En wat we eigenlijk doen is verbinding zoeken met de burger in de wijk. Om te kijken wat leeft er, wat speelt er, hoe ervaren mensen de wijk om in te wonen, te werken, naar school te gaan. En om dan ook te kijken van goh, waar zijn dan verbeterpunten in de wijk? Of wat zou je graag willen met elkaar? En vanuit dat kader kijken we dan altijd aan wat kun je daar zoveel mogelijk zelf in betekenen. En als er een stukje ondersteuning van het wijkteam nodig is, dan kijken wij op welke manier we kunnen ondersteunen. Maar altijd met het idee dat de burger zoveel mogelijk eigen krachten kan inzetten. En ook vooral het samen met elkaar doen. Dus samen in de wijk, samen met elkaar. En als het wijkteam nodig is, dan het wijkteam daarbij. De samenstelling van het team kan per wijk anders zijn. En voor de dorpen is de wijkverpleegkundige een eerste aanspreekpunt. Het gaat er heel erg vanuit wat heeft de wijk nodig. En van daaruit wordt gekeken welke partners zijn dan handig om in het wijkteam te hebben. En dat ze wat kunnen doen voor elkaar, doen ze ook. Ja, ze kunnen helpen en helpen. Gisteren deze ga ik wel voor boodschappen doen, want ik dat keer zelf. Ja, wij hebben al zo druk gezeten, Riek, als jij boodschappen gaat en het gaat niet, zeg het tegen ons, dan doen wij jou helpen of wij gaan boodschappen voor jou. Wij kwamen ze pas geleden tegen bij de Aldi, je wilt het niet geloven, na de hand hebben wij dat bij u afgegeven. Hè? Ja. Een tas in een scootmobiel bezijden tussen je benen en zo, En het ging op de korfje en alles was niet normaal meer. Wat wij ook doen is dat we naast de koffietenten die we hebben in de wijk, dat we ook regelmatig gewoon aan de deur interviewen. Want juist het gesprek met de burger is heel belangrijk. Nou, ik ben samen met mijn collega Annemarie wel eens bij meneer Martens aan de deur geweest. En daar is eigenlijk het gesprek ontstaan en de wens geuit om een ontmoetingsplek, een soort verbindingsplek te creëren. Nou, het idee is begonnen. Een zomerdag zaten we hier gezellig bij elkaar. En we dachten op een gegeven moment, we moesten eens een keer een bankje hebben. Dat we contact hebben hier met de buurt en zo, en dat het heel gezellig was. Van de een op de andere is dat zo gekomen. En op een gegeven moment hebben ze dat bij de gemeente aangevraagd, is dat goedgekeurd. En een paar weken aan de hand waren we hier al bezig. En met meneer Martens hebben we eigenlijk bedacht dat het dan wel belangrijk was om alle deuren langs te gaan, om die draagkracht ook te creëren met elkaar. En dat is gebeurd. En eigenlijk kwam er heel snel de wens uit voor een bankje. En werd ook dit stukje plantsoen genoemd als een mooie plek. En we hebben eigenlijk gekeken vanuit de gemeente, zeg maar, is er een mogelijkheid voor een bankje? Mag dat in deze openbare ruimte? En is er überhaupt een bankje? En toevallig kwamen dingen gewoon heel snel op een plek. En
hebben we wel gekeken van het is belangrijk dat u ook samen met kinderen of kleinkinderen probeert om het te realiseren. En dat is eigenlijk allemaal zelf gedaan door de bewoners. Na de hand, toen hebben we een opening gehad. En dat vergeet ik nooit meer, want dat was heel gezellig. Ja. Veel mensen bij? Ja, er waren een man of 12. Iedere dag zitten hier zomers, ja. Ja. Kan ook 's winters, maar dan moet je juist zorgen dat hier een kachel komt. Ja. Het is wel heel bijzonder om te zien dat dit voor zoveel verbinding zorgt. En dat je dus ook gewoon van je buren gebruik kunt maken als het even niet zo goed gaat. Maar dat vind ik heel belangrijk. Hè? En sommigen denken daar heel licht over. Maar ik ben er zo in. Ik maak me eigen een beetje zorgen voor. Als je een beetje niet goed kan, vraag het alsjeblieft. Ik zeg het nog een keer, want eerlijk. Soms is professionele hulp nodig en dan moet het ook gewoon, hè? Dan hoort het erbij. Ja. Maar het is ook super fijn als je van elkaar erop aan kunt. Of in ieder geval weet van als het even niet goed gaat of ik zit met die boodschappen, dat er altijd een buurvrouw of een buurman is die zegt, weet je, laten we de handen in elkaar slaan en laten we het samen oplossen. Heeft u vragen over onderwerpen uit het filmpje? Neem dan contact op met de gemeente Venray via website of telefoon. Meer informatie kunt u vinden op www.venray.nl.